Dankjewel. Goedenavond allemaal, welkom terug bij Lubach. We zijn er weer. Ik ben Arjen en ik ben kapot. Het is 2 februari. Het jaar is net begonnen en ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik kan het nieuws nu al niet meer bijhouden. We hebben hier een coalitieakkoord, daar kom ik zo op terug, maar in de hele wereld gebeurt zoveel. Ik bedoel, begin januari had Amerika ineens president Maduro van Venezuela ontvoerd. Daarvan denk ik nu eigenlijk al, ja. Er zijn inmiddels wel gekkere dingen gebeurd. Want daarna dreigde Trump ineens weer om Groenland in te nemen. Toen stuurden wij niet 1, maar 2 militairen daarheen. Vonden wij allemaal heel grappig, maar Trump wat minder. Die ging meteen dreigen met importheffingen. Trouwens, wist je dat België ook een militair had gestuurd? Maar die kregen geen heffingen. En daar waren de Belgische media verbaasd ook over. Hier, het is nog niet duidelijk of Trump ons land vergeten is. Of dat we om een of andere reden een uitzondering hebben gekregen. Ik denk het eerste, België. Ik denk het eerste. Is dat niet gewoon omdat hij ons kei tof vindt? Nee, hij is jullie vergeten. Hij is jullie vergeten. Nou goed, die heffingen die zijn voorlopig van de baan. Maar intussen ligt er op dit moment een Amerikaanse oorlogsvloot voor de kust van Iran. Waarbij protest tegen het regime duizenden mensen zijn omgekomen. Nou, dan zit ook nog half Kiev zonder verwarming door de bombardementen van Poetin. In Gaza is de oorlog officieel voorbij, maar het is er nog steeds verschrikkelijk. En intussen is in Amerika een halve burgeroorlog aan de gang dankzij het optreden van ICE. En dit was 1 maand, hè? 2026, doe normaal! En net toen ik dacht dat ik alles wel gezien had, qua krankzinnige ontwikkelingen die de wereldorde op zijn grondvesten doen schudden, ben ik in slaap gevallen bij de kapper. Dat wist ik ook niet, maar dan knipt hij gewoon door. Okay. En dan natuurlijk het grote binnenlandse nieuws van dit weekend. We krijgen een nieuw kabinet van D66, VVD en CDA. En 1 ding is duidelijk, ze gaan het helemaal anders doen. Wij hebben grote ambities en de moed om over partijschade weer heen te stappen. Ik wil om te beginnen graag Rob en Henry en hun teams danken voor een zeer prettige samenwerking. Ik wil allereerst Rob en Dylan bedanken voor de goede samenwerking en de prettige sfeer de afgelopen weken. Dat is volgens mij ook wel die nieuwe politiek waar we naar snakken. Dat we zelfs op dat soort momenten nog steeds een goede sfeer en goede samenwerking door konden gaan. En dat doen we vanuit het volle besef dat dit ons verhaal is. Waar gun je elkaar wat? Waar heb jij echt iets nodig? En hoe krijg je het verhaal ook dan weer samen rond? Aan de slag. Ja, aan de slag. En dat is dan ook meteen de titel van het coalitieakkoord. Aan de slag. Ik zeg niks meer aan doen. Ja, misschien een andere titel. Nou, wat staat er in het akkoord? D66, VVD en CDA komen met een ambitieus coalitieakkoord met ingrijpende bezuinigingen op uitkeringen en in de zorg en enorme investeringen in defensie. Ja, heel veel geld naar defensie en veel minder geld naar de zorg. Nu maar hopen dat bij defensie niemand gewond raakt. En ik zat die presentatie te kijken vrijdag en ik ben zo blij dat eindelijk de campagne klaar is. He, dat ze het samen gaan doen en dat we verlost zijn van die partijpolitiek met die domme slogans. Alhoewel, er is er altijd eentje die het niet kan laten. Moeten jullie raden wie? Wat we ook doen, is zorgen voor rust in de portemonnee. Nou, oké. Laatste keer dan, prima. Zo kon het niet laten. Vrijdagavond zaten Jessicus, Bontebal en Jette bij RTL Tonight. En ook daar vertelde Jette hoe fijn ze het samen hebben. Hier zit ook wel echt een nieuwe generatie politiek leiders. Wij vertrouwen elkaar, we hebben plezier met elkaar. We kunnen ook af en toe lekker botsen als we het even oneens zijn. Met vertrouwen en plezier lekker botsen. Kijk, dat is een betere titel. Hadden ze moeten doen. Dus zij hebben elkaar gevonden. Perfecte titel. Zij hebben elkaar nu gevonden, maar dan is natuurlijk ook de vraag, wat vinden de andere partijen van het akkoord? Want misschien even goed om te zeggen, ze bouwen een minderheidskabinet. Dus ze hebben straks voor al hun plannen de steun van andere partijen nodig. Nou, laten we beginnen met Jimmy Dijk van de SP. Wat vindt hij van de plannen? Het is echt een frontale aanval op onze beschaving. Dat zijn grote woorden, meneer Dijk. Ja, dat zijn heel grote woorden. Jimmy gaat er altijd lekker vol in. En Jimmy, hoe vind je het eten? Alsof Adolf Hitler in je bek schijt. Oké, nou, het klinkt niet alsof hij het kabinet heel erg gaat steunen. En dat geldt ook voor Geert Wilders. Zijn partij was de grootste oppositiepartij, maar vorige maand zijn 7 fractieleden opgestapt. En nu is dat niet meer zo. En je merkt meteen, Wilders is niet meer zo scherp.
Zijn one-liners zijn een beetje lui geworden. Ik geloof dat ze een stuk aan de slag hebben genoemd. Maar ja, dit is echt een veldslag van Nederland. Niet aan de slag, maar een veldslag. Is net niet lekker, hè? Waarschijnlijk was een van die 7 opstappers degene die altijd zijn one-liners bedacht. Jongens, ik moet zo naar de media. Wie heeft iets? Geert, ik dacht nog aan de slag, Rome. En alle journaals... Het was geen goede slogan, maar ik waardeer het. En alle journaals gingen dit weekend natuurlijk ook direct de straat op... om mensen te spreken over het akkoord. En dat vind ik altijd een beetje flauw. Want die mensen die hebben vaak nog helemaal niet de kans gehad om dat akkoord te lezen. Ik bedoel, ik heb hem ook pas net uit. Hè? Beetje een spoiler, maar op het eind gaan alle fatbikers dood. Maar goed, RTL Nieuws ging een willekeurige Eindhovense markt op... om te vragen wat mensen ervan vonden. Nou, ik ben benieuwd. AOW, waar ze over aan het praten zijn, vind ik best lastig. Ik vind de WW die van 2 jaar naar 1 jaar wordt teruggedraaid, vind ik ook iets. Het zijn toch de sociale stukken wat Nederland voor mij in ieder geval heel mooi en heel veilig gemaakt. Ook als jonge jongen. Jongen, die heeft zich goed ingelezen. Zeker voor een jonge jongen. Wat ook in het akkoord staat, een social media verbod voor jongeren tot 15 jaar. Dat lijkt mij heel goed, maar wat vinden jongeren daar zelf van? Sociale media, daar moet een verbod op komen voor jongeren tot 15 jaar. Wat vind je daarvan? Nee, ik vind dat niet goed. Want dan kunnen jongeren niet goed met elkaar dingen. Ja, Dit verbod is zo nodig. Het is zo nodig. Nou, dit waren allemaal eerste reacties, maar inmiddels heeft iedereen het akkoord helemaal gelezen. En dan is natuurlijk de vraag, welke partij is hier het beste uitgekomen? De Volkskrant was duidelijk. D66 mag dan de premier leveren, de VVD bepaalt het kabinetsbeleid. Oftewel, D66-premier Rob Jetten gaat leiding geven aan een kabinet... dat een groot deel van het verkiezingsprogramma van de VVD gaat uitvoeren. Dat klinkt niet zo heel erg samen. En het CDA dan? Die hebben dus en het beleid niet en de premier niet. En als je naar het presentatiefilmpje kijkt... dan kun je ook wel zien hoe de verhoudingen liggen. Nederland is het land van optimisten. Van doeners die de mouwen opstropen. En die weten dat je alleen samen verder komt. Ja, hier. Jette loopt door de centrale hal van de Tweede Kamer. Jessicus loopt langs prachtige schilderijen en een gouden troon. En Bontebal loopt door een soort administratiebunker zonder daglicht. Misschien mocht hij dat regeerakkoord uitprinten, denk ik. Nee hoor, Bontebal was er niet alleen voor het printen. Hij is echt wel meer dan dat. Hij was er ook voor de sfeer. Hier, dit was tijdens de formatie. Zoiets. Prachtig. Bontebal speelt piano, Jette schept het eten op en Jessicus... die filmt dit dan, denk ik. Dit was trouwens het nummer Ome Jan van Willeke Alberti. We gingen op vakantie van het geld van Ome Jan. Al speelde Bontebal hier net zijn eigen variant. We schreven een akkoord met het programma van Dylan. En niemand leek te weten hoe ze aan die zetels kwam. Want dat is wel echt wat er is gebeurd. De VVD, die net uit het slechtste kabinet ooit komt... en het kabinet daarvoor uit tactische overwegingen heeft opgeblazen. Die VVD mag gewoon zo'n beetje zijn hele partijprogramma gaan uitvoeren. Hier, dit was een van de eerste dingen die Jessicus zei... tijdens de presentatie van het akkoord. Persoonlijk ben ik heel erg blij met het resultaat. En ik hoop en ik denk dat ook veel VVD-kiezers zich in zullen herkennen. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat VVD'ers dit akkoord lezen en denken... Maar dit ben ik! Moet je kijken wat de VVD allemaal heeft geregeld. Hier, CDA en D66 wilden allebei de hypotheekrenteaftrek afbouwen... maar de VVD wilde dat niet. En nu blijft in het akkoord de hypotheekrenteaftrek in stand. En CDA en D66 wilden rekeningrijden invoeren... maar de VVD wilde dat niet en dus gaan we niet rekeningrijden. Dus sta jij de komende jaren in de file, dan mag je de VVD bedanken. En je kunt hem lekker stationair laten draaien... want de brandstofaccijnsen blijven verlaagd. Dat komt ook van de VVD. Hier, ik lees je een stukje voor uit hun verkiezingsprogramma. Als we niks doen, dreigt autorijden voor een grote groep Nederlanders onbetaalbaar te worden. We houden daarom de brandstofaccijns betaalbaar. Oké, nou, even kijken hoe dat in het coalitieakkoord terecht is gekomen.
Als we niks doen, dreigt autorijden voor een grote groep Nederlanders steeds duurder te worden. We verlengen daarom de verlaging van de brandstofaccijns. Dus het enige verschil, onbetaalbaar, is nu steeds duurder. Lekker gewerkt, Jette en Bontebal. Aan de slag. Is er dan iets... Is er dan iets waarbij de VVD niet zijn zin heeft gekregen? Wat vond u zelf de vervelendste maatregel om te moeten nemen? U weet dat als wij kijken naar hoe betaal je voor zaken... dat wij naar andere dekkingen zouden kijken. Dus dan hadden wij eerder gekeken naar... kan het iets minder bij ontwikkelingssamenwerking? Nou, dat is ons bijvoorbeeld niet gelukt. Dus de VVD heeft allemaal belastingvoordeeltjes voor rijke mensen binnengesleept... en waar ze van balen is dat ze niet nog meer bij arme mensen hebben weggehaald. Dit coalitieakkoord is nog VVD'iger dan Henk Kamp in een bitterbal. Nee, dit mocht wel zonder plaatje. Ik weet niet. Oh, wat leuk. Hij heeft ook nog een bitterbal in zijn hand. Leuk. Nou. En dat hoge VVD-gehalte is niet heel handig... want de grootste oppositiepartij, GroenLinks-PVDA... wil al die plannen natuurlijk niet zomaar steunen. Wat vindt Jesse Klaver van het akkoord? Ben ik goed te horen? Ben ik goed te horen? Nee, Jesse, links is niet goed te horen. Al best wel lang niet. Maar Klaver zei op die bijeenkomst... als de coalitiepartijen onze steun willen... moet dat regeerakkoord helemaal anders. Dus hier staan we nu. Er is een akkoord, maar D66, CDA en VVD moeten nog op zoek naar steun... en waarschijnlijk gaan sommige plannen daardoor nog veranderen. Maar zoals het er nu ligt, is het gewoon een soort VVD-programma. Dus ik snap dat de VVD heel blij is. En ik snap ook dat ze het een beetje willen vieren. Klein beetje, hè? Klein biertje, klein bitterballetje. Prima. Maar wat doen ze? Nou, ik zag vanochtend toen ik naar mijn werk reed... en dat is echt waar, dit. Een billboard van de VVD langs de snelweg met de tekst... afspraak is afspraak. Met daaronder de hypotheekrenteaftrek blijft... en Lelystad Airport gaat open en zo. Jezus, een dag na de presentatie van het akkoord... waar iedereen zei, we doen dit samen. Nieuwe politiek, over partijschaduwen heen stappen. Een dag daarna plaatst de VVD metershoge billboards met... wij hebben gewonnen. Dit is het tegenovergestelde van samen. Afgelopen vrijdag was de bruiloft, super romantisch... en een dag later hangt de bruid een bord langs de snelweg met... haha, ik heb die sukkel erin geluisterd. Dit is... Dylan Jessicus is nu alweer bezig om haar eigen partij... boven het landsbelang te stellen. Wel slim. Ze weet dat ze het fileprobleem niet gaat oplossen... dus nu kan iedereen lekker lang kijken. Weet je wat een beter billboard zou zijn geweest? Hier, dit. Het landsbelang boven die landsbelang. Dat zou een billboard moeten zijn. Sterker nog... dat is vanaf morgen een billboard. Oh, waarom ook niet? Omdat ik, zoals jullie allemaal wel weten... wel het beste voor heb met het land... hebben wij die besteld. Ze staan morgenochtend vanaf 6 uur... langs allemaal snelwegen door het hele land.